Moest jij iets vragen? Ja. Ja, kom binnen. Ja. Oké. Wat kan ik voor u doen? Ja. Ik kom... Jij wilt mij iets vragen. Ja, ik wil iets vragen. Ik wil u eigenlijk vragen of dat jij het... En ik heb sterk de indruk dat het niet over de collectie gaat. Nee, het gaat niet over de collectie. Het is om te vragen of dat je... Ja... Het is iets persoonlijks? Ik vrees van wel, ja. Ik hoop van wel, ja. Ah, wel, ik zou willen vragen of dat jij het ziet zitten om samen met mij nog eens... om samen met mij nog eens iets te gaan eten. Nu van het weekend kan ik niet, maar maandag, dinsdag, woensdag, vrijdag en als je het niet ziet Maandagavond gaat voor mij. Reserveert jij? Ja. Prima. Ja, prima. Dat was het? Dat was het. Oké. Oké.